Phytophthora is een behoorlijk probleem in de aardappelteelt. Een belangrijke reden om gewassenbeschermingsmiddelen te gebruiken. En nog steeds veel verliezen. Wat kan ik daarin doen als kleine kweker? Resistenties inkweken. Nadat ik al geselecteerd heb in mijn zaailingen, wat ik volgende week laat zien, test ik ze weer op Phytophthora in een vroeg stadium. Ik heb hier 300 verschillende tweede- en ouderjaarsklonen staan, met één plant. Wacht dan tot de Phytophthora toeslaat. Hier zit absoluut geen Phytophthora in en ben afhankelijk van inwaai. Hier het ras Agria. Anderen blijven gezond. Maar er zijn ook resistente rassen die nu helemaal onderuit gaan. Hoe is dit mogelijk? Mutatie van Phytophthora. Een verandering in erfelijke eigenschappen. Zonder mutaties geen evolutie. Nu komen de verschillende genotypen Phytophthora het ene jaar meer voor als het andere jaar. En dit ook nog per locatie. De rassen met Phytophthora-resistentie hebben verschillende achtergronden en dus ook resistenties. Nu nog vaak met maar één gen. Afhankelijk van het genotype Phytophthora kan een aardappelras per jaar en locatie wel of niet aangetast worden. Vandaar dat we graag meerdere genen in de ras willen hebben. Gelukkig heb ik hier een aantal die al jaren overeind blijven en moeten dus wel meerdere genen in zich hebben. Hier een populatie die vorig jaar helemaal een lichte aantasting had. Nu staan er een paar tussen zonder aantasting. Meestal eerst aantasting in het blad, maar het kan ook in de stengel beginnen. Bedankt voor het kijken.